Op de markt werd afgelopen zondag stilgestaan bij een aantal belangrijke momenten die het afgelopen seizoen voor het marktcomité van belang zijn geweest. Zo werd gevierd dat de markt is vernieuwd en dat het standbeeld van Minkeleers is herplaatst. Dat feit werd onderstreept met een bloemenhulde bij het beeld. De Maastrichtse artiest Erwin werd door wethouder Jean Jacobs gehuldigd voor zijn concert in de Rotterdamse Ahoy, waar hij duizenden Limburgers naartoe wist te halen. Dank je tot zich op deze manier de Maastrichtse cultuur representeert. Ik hoop dat ze dat nog lang blijft doen en tot we nog heel veel van dit mogen genieten. Maar de bus, wie dan ook, een ambassadeur van Maastricht. De gezette bevolkingsdag, de Ahoy, heeft nog niet zoveel volume gehad als met 10 komst. Proficiat. Dit Vivian met de kinderen dan, maar die moet onherroepelijk heen komen met de kinderen, want als ze op het podium staat, kan dat alleen als iemand ook gaat achter zich zit staan. En dat is toch de vrouw van Erwin. Heel hartelijk bedankt, groete proficiat en blijf hem steunen, namens ons allemaal. Ik ben te verlegen. Erwin is verlegen, schrijf dat op, dat is de eerste keer toch dat meemaakt. Jan Hoen nam afscheid als voorzitter van het marktcomité. Als eerbetoon aan hem werd een kruidenbitter gepresenteerd met de naam Trechter Jan. De opbrengst van de verkoop komt ten goede aan projecten van het Toon Hermanshuis. Om een grote massie te zeggen naar Jan Hoen toe, die hij met geëerd wordt met een speciaal rijksje, de Trechter Jan. En ik denk dat het leuk is dat de wethouder met Erwin samen de eerste fles aan een man brengt. Jan verweten tot ze helemaal alleen maar limonade drinkt. Die krijgt die 29% bij deze van Erwin. Je kunt er helemaal kapot van. Ik ga niet vertellen wie dat kunt. Ik heb een beetje in de regie maken zitten van de naamgeving. Trechter Jan. En de 29% die zien opgedragen aan de 29 jaar dat hij in Maastricht in de politiek zit. Dus ieder jaar een procent en gezondheid samen. Bedankt Merit Koer voor deze geweldige eer. Trechter Jan voor het goede doel voor het Toon Hermanshuis. Cupsen, alles wat je koopt, zoveel procent gaat naar Toon Hermanshuis. Hier hebt u plezier van. En het Toon Hermanshuis, dames en heren. Het Toon Hermanshuis zit het heel helder. Dan gaat de stort er vanaf. We hebben het draaidsjes klaarstaan en de dames van het regiment zien zo vriendelijk dat je allemaal eens even kunt proeven. Waar kom je vandaan? Uit de buurt van Rotterdam. Je hebt een hele doos. Vind je het zo lekker? Nou, het was lekker. En het is voor mijn vrienden. Die moeten ook een keer van stoppen. Ik heb heel veel eretitels gekregen, maar het Rijnske is heel apart. Dat vind ik heel leuk. Als klap op de vuurpijl kreeg het Maastrichts regiment, dat 20 jaar bestaat, een kanon cadeau dat op de markt werd gedoopt. Van wat krijgt een regiment nu een kanon? Een schutterij is pas compleet als er kanon bij hoort. En voor wel een goed kanon, want dat moet door een metgesleid kunnen worden. Maar het is ook vooral om dich te laten zien en ook te laten huren. Wacht, leg er eventjes neer. Dit moet nog gedeukt worden, zegt Jan. Op de laaier, hè? Op de laaier. De eerste hier, de kanon, de eerste slaag er altijd op. Ja, een schöne speelgoedje. Als met Sinterklaas een auto krijgt op het treintje. Dat is een goede speelgoedje. Hoe ik eigenlijk blij was. Heer is erbij geweest. En ik was gewoon blij dat het kanon afging. Ik was gewoon
een klein kind eigenlijk wat plezier had. Ik heb de eerste scheut gelost. Ik heb de eerste scheut gelost bij het opbouwen van het apparaat. Geweldig. Maar hier wordt een beetje gebakt. Het wordt toch een behoorlijk haaluur. Ik vind het geweldig. Ja,